Diversiteit voor mij bedoelt ook de taal leren. De talenkennis is heel belangrijk om beter met de mensen te communiceren. Maar ja, die gast die de taal leert wil ook iets evolueren in zijn werk, iets een avondcursus of om op beter, ja, andere richting te gaan. Die wil niet altijd dezelfde werken. Die goesting heeft de capaciteiten om zich een beetje ook met andere vakken te verrijken om betere job of beter salaris eigenlijk. Waarom niet? Dan moet ook de kans aangeboden worden. Dat is eigenlijk het basis leggen voor de jongen nog eens meer te motiveren om mee te gaan. Overal eigenlijk als ik kwam in België, ik ben een beetje overal geweest met Siemens, Al de Werve en zo. Ik traf altijd mensen die tweetalig waren. Alhoewel wat gebrekkig was, maar ze waren wel tweetalig. De grootste meerderheid. En dat is met de jaren verdwijnen en ik vraag me ook nog altijd af waarom. Waarom de regering doet er niks aan ook om die gasten ook een betere opleiding buiten de school of zelfs in een bedrijf. Ik ben links, maar ik ben ook voor dat het ook de ding is dat je de fakkel kunt doorgeven aan de jeugd. Waarom zouden ze het nu niet doen? Want de jeugd, het lijkt me precies of dat dan een verloren generatie zal zijn, hè, zoals in de jaren 80.